Nou, Sinterklaas is weg. Onze goed heiligman zit weer lekker in Spanje. En dan heeft het hier ook Nederland wel gezien. Want hij kwam niet in al te beste tijd hier. Want het was koud. Elke nacht nog wel een klein beetje vorst. En er viel zelfs nog wat sneeuw. Ook deze dag is er nog wat sneeuw gevallen. Niet in onze omgeving, maar meer naar het noorden toe. Er was ook de afgelopen dag nog code geel. Maar we hebben vandaag een dag met veel bewolking gehad. En ook temperaturen die al wat verder opliepen dan de afgelopen dagen. Het werd 6 tot 7 graden. En gelukkig was het ook een rustige dag. Het is ook droog gebleven. Maar vanavond en komende nacht dan hebben we in eerste instantie ook droog weer. De temperatuur zal nauwelijks dalen. Tegen de ochtend kan er lokaal een beutje vallen. De foto, dan kun je het Linden. Mooi plaatje, een wit huis, een witte muil. En ook de mist op de achtergrond natuurlijk. En die zwarte vogels, dat geeft een mooi contrast. Wil je ook een foto opsturen, dan kan naar foto@gerritsweerpraat.nl. Nou, Sinterklaas is weg. De eerste kerstbomen die staat alweer. En het is ook zo dat dit weekend in heel veel kamers een kerstboom erbij komt. Het werd weer gezellig richting de kerstdagen. Maar ook zachter, want de zaterdag en de zondag staat toch wel in het teken van verzachting. En ook wel wat meer wind, want vandaag was het dan redelijk rustig. Maar zaterdag begint dan droog met toch wel vrij veel bewolking, maar in de middag dan komt er een rare storing over en die brengt toch wel redelijk wat neerslag met zich met. Temperatuur werd uiteindelijk een graad of 9 en de wind die trekt ook wat aan. Die gaat matig waaien uit de meest zuidwestelijke richtingen. In de avond en de nacht naar de zondag, dan hebben we ook nog met wat wegtrekkende regen te maken. Kuilt dan ook nog nauwelijks af, want de minima liggen rond de 8 graden. En zondag dan wordt een zachte dag. In eerste instantie ook nog droog, maar later opnieuw weer wat buien. En de temperatuur die zal zelfs nog wat hoger uitkomen, richting de 10 graden. 10 graden op zondag bij een matige zuidenwind. Maar het zachte weer is nog niet op, want maandag en dinsdag zitten we ook nog in de dubbele cijfers. 'S Nachts ook niet koud met 6 tot 7 graden. Blijft niet helemaal droog. Maandag, dinsdag altijd nog wat regen. Maar vanaf woensdag wordt het weer kouder en minder wisselvallig. Maar zover is het nog lang niet. Lekker zacht weekend voor de boeg. En we kunnen even lekker uitwaaien. Goed gaan.